Landbouwvoertuigen worden heel tijd grutter en omdat ek boeren een soort gebruik maken van de Schiemerwei, leidt dat daar gevaarlijke situaties. Twee brede wijnen kunnen elkaar maar kwalijk passeren. Nou, dit is een compleet naaie dik, maar het landbouwverkeer wordt steeds grutter. En nu zwaar is met name dat fietsers, landbouwverkeer en auto's, die ontmoeten elkaar op één dik zonder enige vorm van voorziening. De Schiemerwei is correct online en gaat van de dwarpen naar Ljouwert onder het aquaduct terug. De dik is al een meter breder online als die plant hier. We jaren nou heel duidelijk van de meesten het is om jou en daar ben we nog net happy mee. Dus dat is al geweest. De provincie had luisteren naar de meesten, maar zal dat zeker dwan blowen. En ik denk dat het nou een zaak is om aan tafel te gaan. Sjen van, is een fietspad nodig? Is iets op de dik bijvoorbeeld nodig? Een versmelling, zodat maar één voertuig er tegelijk langs kan. Voor een fietspad is een veroring van het bestemmingsplan en vanzelfs yield nodig.